En mi cruel soledad, recordando un ayer que jamás volverá. Hoy no queda nada, no sientes nada por mí. Outros televidentes de Nos TV, nosso miraculosamento, tanto de material nas que de boeken, também poesia é sumamente importante, porque está permitindo nos expressar ou sentir sentimento de outra pessoa. Você vai para o Giselle, para seu feedback, é poesia que ela leest, com a interpretação de Nidja Cru. Giselle, we gaan heel even met jou terug op de gedicht dat je had gelezen, herinneringen. Als ik jou vraag om een crossover te maken tussen jouw gedicht, dat je weggaat en nooit terechtkomt, en die van je tante, wat zou je zeggen? Als crossover. Nou, wat voor mij heel bijzonder was dat juist zij degene was die voor mij de herinnering aan de eilanden heeft levend gehouden. Door mij vanuit Aruba over te laten komen naar Curaçao. Zodat ik haar leerde kennen, haar kinderen leerde kennen en haar eiland leerde kennen. Want eigenlijk, zij is natuurlijk geboren op Aruba. Maar zij houdt zoveel van Curaçao. Dat zij wilde mij deel laten uitmaken van dat leven. Dat is dan eigenlijk misschien ook de crossover. Want mijn gedicht ging eigenlijk over dat Paradise Lost. Dat paradijselijke wat dat voor mij had. Een kind van 6 wat weggaat. Dat verlaat daar. Laat daar een paradijs achter. En ze heeft eigenlijk wel dat paradijs weer wat aan mij teruggegeven. Want de herinnering aan mijn paradijs werd levend. Toen je het gedicht van Nidja voorlas, kon ik de emoties voelen. Naarmate we ouder worden, voelen we het nog sterker. Oké? Dus dezelfde woorden, wat doen ze jou? Wat bedoel je? Woorden van het gedicht. Ik heb natuurlijk ook prachtige herinneringen. En het mooie was dat in 2009, toen het grootouderlijk huis officieel geopend werd als zijnde het Archeologisch Museum op Aruba. Toen waren wij een week op Aruba en het was een hele bijzondere week. Ik wilde naar het graf van mijn grootouders toe en van oom Boy. Maar ik heb daar nog een grootvader liggen, de grootvader van mijn Nederlandse moeder. En van daaruit zouden wij eigenlijk, we hadden een huurauto die ingeleverd moest worden. Zouden wij eigenlijk direct teruggaan naar ons hotel om de auto in te leveren. En wij reden verkeerd. En toen waren we eigenlijk richting luchthaven gaan rijden. En ik zei, weet je, rij nu maar door. Dan wil ik toch even langs Cas di Paloma. Dat is mijn geboortehuis, zeg maar. Daar ben ik opgegroeid. En het was wat moeilijk natuurlijk te vinden. Want het was toen ter tijd heel nauwelijks bebouwd. Ik denk dat er 3 huizen stonden. En nu is het een hele wijk. Maar ik vond het. En het mooie was dat ik stapte uit de auto en ik ging erheen en ik zag het. Het heet nog steeds contentment, tevredenheid. En de honden sloegen aan. 5 honden geloof ik kwamen rennen naar het hek en die sloegen aan. Dus ik wist zeker, nu komt ook de bewoner. En dat was zo bijzonder, want Marjorie Vermeer is dat. Zij kwam aangelopen. Naarmate ze dichterbij kwam, eerst kwam ze eigenlijk van... Ja, hallo, kan ik iets voor u doen? Zoekt u iemand? En naarmate ze dichterbij kwam, hield zij haar pas in. Zij keek naar me en ze zei... ik zie het al, u hoort hier. U bent van dit huis. Ik zie het, want je lijkt op je nicht Cares. En Cares is de dochter van Nidja. En toen was natuurlijk meteen het ijs gebroken. En ze nodigde me binnen. En ik mocht rondkijken, want ze zei... ik wil zo graag ook dingen uit het verleden van dit huis weten. Wij hebben het gekocht in deze staat, maar het is ooit natuurlijk anders geweest. En ik kon uit mijn herinnering nog vertellen van... nee, die deuren die zaten er niet in. Dat was open, dat was een open porch. En zo ben ik door het huis gelopen. En de badkamer is vernieuwd. Boven in het huis, die badkamer is nog origineel. En dat was toch wel heel bijzonder. Dat je dan als kind van zo'n jonge leeftijd dat nog toch heel goed je weet te herinneren. Een hele moeilijke vraag. Wat kunnen wij doen? Heeft u misschien de wijsheid? Omdat onze mensen zowel het lezen als het gedicht lezen ook gaan waarderen.
Ja, We lezen heel weinig. ja, we lezen weinig. Dat is ontzettend jammer, want juist door lezen hou je dingen wakker. Door lezen komt het weer heel dicht bij je. Het kan onder je huid zitten, je voelt die emotie weer, je voelt de herkenning. Dat is ook heel belangrijk, vind ik. Dat je je herkend weet. Je emoties kun je een plaats geven. En ja, de warmte voel je gewoon weer. Dat is, lezen, ik zou een dag zonder lezen, maar ook een dag zonder schrijven, is voor mij een dag niet geleefd. Kunt u nogmaals het gedicht herinneringen voor ons... Voor mijn tante Nidia, voor mijn tante Nidia. Ja, zal ik doen. Herinnering. De tijd van het jaar herinner ik mij, wanneer de namiddagzon lange schaduwen werpt en de fregatvogels wanhopig laag vliegen, bijna de grond raken, op zoek naar God weet wat. De tijd van het jaar herinner ik mij van het vasten. En kinderen, brave kinderen, niet één zuurtje snoepen. En de wind als een geesel de ruggen van alle planten kromt. De tijd van het jaar herinner ik mij wanneer het stortregent. En wij niet naar school gaan, maar onder de regenpijp staan te dansen. Dronken lappen uit rancho met elkaar vechten om het prompt daarop weer bij te leggen door te drinken en liederen in het Spaans te brallen. De tijd van het jaar herinner ik mij van het oogsten. En tantes uit Tanquileender en Nord hun ezels voor de winkeldeur vastbinden. Bonen, pompoenen, pinda's en zwarte gierst aanbieden. Om op een ijzeren plaat in de oven Arubaans vloerbrood te bakken. De tijd van het jaar herinner ik mij van het lof. Van moeder Maria. Mijn mond proeft nog de geur van wierook. En ik voel nog hoe de bas van het orgel komt aangerold tot hij precies in mijn borst over de kop slaat. De tijd van het jaar herinner ik mij wanneer het ten einde loopt en mijn grootmoeder Marici uit haar winkel rollen zwarte centen en flessen rum meebrengt om te middernacht de zangers van Dande te bedanken voor mooie liederen en alle goede wensen. Herinner ik mij tot de dag waarop de zon van mijn leven een lange schaduw maakt, herinner ik mij alle tijden van het jaar van Aruba. Dit programma is ook te zien op Curaçao. Wilt u een speciale groet toesturen? Ja, natuurlijk wil ik dat. Ontzettende hopi soentje voor mijn douche tante generaal, tante Nidia, haar zoon Alexander, zijn gezin Neffie en de jongens Matthew en Evan. Dikke kus, hopi soentje, een dikke brasa. Ok, hartelijk bedankt. Queridos televidentes, Nos TV, un día más reportando, vamos a estar esperando que também por tome costumbre para lesa of poesia of boek of bosinti e sentimento na aqui, anto gosta de não. Nós também mandando um saludo para Nidia Curie. Comandamento aqui na Ford de Ulana, está virando frio, pero ya, lesando poesia, nós nos sentimos mais cerca de nós. Até pronto. La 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 la